Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer bij Rentmobiel in Wesseling. Het staat hier weer ramvol met mooie nieuwe voertuigen. Dus we gaan aankomende tijd weer even wat leuke modellen filmen van 2023. En vandaag gaan we deze hele kleine Weinsberg semi-integraal camper Pepper Edition, de Excursion Van. En we gaan dit model zoals altijd van buiten en van binnen behandelen. En ik doe een vergelijking met hetzelfde model, maar van binnen met een heel ander interieur. En de 500 MQ die kost €85.913 en de 500 LT kost €84.081. Later zullen we zien wat de verschillen zijn. Deze semi-integraal camper is gebouwd op een chassis van een Volkswagen VW Transporter Bulli. En deze beschikt maar over liefst 150 pk vermogen. De deur is redelijk eenvoudig afgewerkt. Er zit geen raam in, er zit geen prullenbakje aan. Er vinden hier wel 2 haakjes bovenin. Er is wel een prachtig hoordeur in verwerkt, zodat alle vliegen lekker buiten blijven. Net zoals natuurlijk alle ramen deze horen hebben. En wat natuurlijk ideaal is dit opstapje om voorin te komen. De gasflessen worden hier geplaatst en er is plaats voor 1 kleine gasfles. En bij de 500 LT bevindt zich dit deurtje aan de andere kant van de camper. Het verschil tussen de 500 MQ en de 500 LT is dat de 500 MQ een garage achterin heeft. En deze kan ook aan de andere kant geopend worden, zodat je aan beide zijden toegang hebt tot de garage. In de garage bevindt zich aan beide zijden een rail met haken erop, zodat zaken vastgezet kunnen worden. En bij de 500 LT hebben ze erachter een klerenkast ingebouwd. Je hebt daar een rekje waar je spullen op kan hangen, een ladder voor het bed, wat verschillende opbergvakjes en een plank die je kan laten zakken, zodat je ook nog daar spullen op kan leggen. En deze is ook van binnenuit bereikbaar. Aan de bestuurderszijde, daar bevindt zich het cassettetoilet, die zich makkelijk erin en eruit laat bewegen. En daarnaast bevindt zich een deurtje. En achter dit deurtje bevindt zich een serviceruimte. Hier een aansluiting voor 220 volt. En 220 volt snoer van buitenaf wordt door de bodem naar binnen gebracht. Dan over deze schakelaar wordt de stroom volledig afgesloten van de camper. En hiernaast is de verswatertank. En die wordt hier via deze dop eraf te draaien, wordt die bijgevuld. En als je de tanks wil legen, zowel van het verswater als van het grijswater, worden deze knoppen omgedraaid en loopt de boel leeg. En bij de 500 LT bevindt zich de klep op dezelfde plek. En deze Bulli
beschikt over lichtmetalen velgen van Volkswagen en het design is best wel apart. En op de camper, zowel op de 500 MQ als op de 500 LT, is een Thule Omnistar marquise opgebouwd die bijna over de hele lengte meeloopt. En bij de bestuurdersdeur, daar bevindt zich één klepje. En er vinden twee doppen. De bovenste, daar wordt de diesel bij gevuld. En de onderste dop, daar wordt de AdBlue bij gevuld. En er is flink veel ruimte in de deur. Onderin vinden we een behoorlijk groot vak met een klein prullenbakje. Iets daarboven nog een klein opbergvakje. En helemaal op de deur, daar bevinden zich een aantal knoppen. Hier om de beide ramen te bedienen. Een knop waarmee de spiegels worden afgesteld. En hier een knop waarmee de deuren vergrendeld of geopend worden. Het stuur is multifunctioneel. Op de linkerkant van het stuur bevindt zich de cruise control met eronder de volumeknop. En rechts op het stuur, daar bevindt zich de knop van het menu. Wat heel erg mooi is, dat je via deze twee knoppen door het menu naar links en rechts scrolt. En binnen dat menu naar boven en beneden nog eens een keer kan scrollen. En via deze knop kan je naar zenders zoeken. Want in het midden bevindt zich een prachtig mooi weggewerkt multimedia center. Met radio, je kan de telefoon koppelen. De navigatie zit erin, je kan verschillende apps kan je installeren. En via de knop menu kom je dus in alle verschillende systemen. Helemaal links, een beetje onderaan bij de bestuurder, daar bevindt zich de knop waarover de mistlampen bediend worden of de automatische inschakeling van de verlichting, klein licht, groot licht. Net achter het stuur bevindt zich ook een knop om de knipperlichten te bedienen en het groot licht. En dan rechts achter het stuur, daar bevindt zich de knop om de ruitenwissers te bedienen. Net onder het mediacenter, daar bevinden zich de knoppen van de airconditioning en de verwarming. En deze boelie is uitgerust met een automaat. Iets rechts van de pookje van de automaat, daar bevinden zich twee poorten, USB-poorten, een sigarettenaansteker 12 volt en een klein opbergvakje. En voor bij de bestuurder, daar bevindt zich ook nog wat opbergruimte, alsmede een 12 volts aansluiting. Middenboven, daar bevinden zich nog wat knoppen voor de verlichting in de cabine. En voor is er een verduisteringsgordijn meegeleverd. Iets boven de cabine, daar bevindt zich ook nog heel veel mogelijkheden om spulletjes op te bergen. Met aan beide zijden een klein kastje. En voorin een fantastisch groot dakraam, waardoor er heel veel buitenlicht naar binnen komt. En bij de 500 LT is het een beetje anders, omdat hier zich een hefbed bevindt voor dat mooie grote raam voorin. De 500 MQ heeft een mooi groot zitgedeelte en biedt plaats aan 4 personen. En boven de bank is er ook nog een grote televisie weggewerkt. De kastjes slaan zich makkelijk open door een druk op deze knop. En er bevinden zich hier nog wat doosjes van het Electra. En nog wat mogelijkheden om spulletjes op te bergen. En in de vloer bevindt zich een prachtig houten plankenstructuurbodem. En onder het kastje, daar bevindt zich nog een USB-poort, een 220 volt stopcontact en uiteraard een schakelaar om de verlichting te bedienen.
En aan de linkerkant bij de deur, daar bevinden zich nog 4 lichtknoppen. De stoelen zijn mooi afgewerkt in stof en leder. En de stoelen zitten echt hartstikke goed. En als je nou daadwerkelijk met 4 personen hier binnen zit en je wil gezamenlijk aan tafel eten, dan kan deze tafel ook nog een beetje vergroot worden, zodat iedereen perfect aan de tafel kan zitten. Het is toegestaan om met 4 personen te kunnen reizen in deze camper, maar er zijn slechts 2 slaapplekken. Het gewicht van de camper is 3200 kilo, dus dat betekent dat er nog 300 kilo bijgeladen kan worden. In de 500 LT, daar ligt dezelfde vloer in als in de 500 MQ. Het grote verschil is dat je hier met 4 personen kan slapen. En hier achterin is de opzet ook een beetje anders. Want je hebt aan beide kanten van de tafel heb je een 2-persoons zitbank. En de tweede slaapplaats wordt gecreëerd door de tafel hier naar beneden te brengen en daartussen de kussens te plaatsen. En ook in de 500 LT is er een televisie ingebouwd. Maar wat je hier een beetje meer mist, en dat komt door het hefbed, is de opbergruimte. Door het hefbed in deze uitvoering heb je natuurlijk ook het gevoel dat het allemaal wat meer benauwder is in voorin, omdat de hoogte lager is. Doordat gekozen is om aan de kopse kant de koelkast te plaatsen, heb je natuurlijk heel veel ruimte om erbij te kunnen. De koelkast verbruikt 47 watt, is niet heel erg groot, maar heeft voldoende ruimte om voor een paar dagen spulletjes mee te nemen. En bovenin bevindt zich nog een vriesvakje. Voor een kleine camper bevindt zich er toch een behoorlijk keukenblok in, met veel werkruimte, met een 2-pits gaskooktoestel en een klein spoelbakje. En op het moment dat je die niet hoeft te gebruiken, heb je gewoon een enorm groot werkblad. En boven de keuken bevinden zich nog 2 behoorlijke ruime kastjes. En rechts in de hoek van de keuken, daar vinden we weer de bekende 4 knoppen om de verlichting in de camper te bedienen. En onder het keukenblok, daar bevinden zich 2 schuifladen met erbovenin een besteklade. En helemaal onderin, daar bevindt zich een klapdeurtje. In de MQ500 is het bed helemaal achterin geplaatst. En onder het bed, daar bevindt zich nog een ruim kastje. En om het instappen te vergemakkelijken, is hier zo een slimgeitje ingebouwd. Zodat je hier je voet op kan plaatsen om in bed te komen. Bij de 500 LT is gekozen voor de deur achterin en daar bevindt zich ook gelijk om de hoek de koelkast. En deze ruime Dometic koelkast kan van 2 zijdes geopend worden. En in de koelkast bovenin bevindt zich weer een ruim vriesvak. En voldoende opbergruimte om een paar dagen vooruit te kunnen. Het keukenblok is net zo groot als in de MQ500. Met tevens 3 laden onderin. En 2 kastjes bovenin. In de 500 MQ bevindt zich het bed achterin. En het is een ruim 2-persoonsbed. Met achterin 3 ruime opbergkastjes. Met een 220 volt stopcontact en een USB-poort. En op de achterwand van de camper, bij het slaapgedeelte, daar bevinden zich weer de 4 knoppen om de verlichting te bedienen in de camper. In de 500 LT
bevindt zich de Truma verwarming onder de vloer bij het keukenblok en is makkelijk toegankelijk. Als mede waar de winterafsluiting van het water zit. Zoals eerder gezegd, in de 500 LT bevinden zich 4 slaapplaatsen. Hier in het zitgedeelte kan de tafel nog verlaagd worden en dan de kussens worden dan ingeplaatst en zo heb je een 2-persoonsbed. En dan heb je hier het hefbed, wat ook zeer ruim is om op te slapen. En dan heb je ook profijt van het grote voorraam voorin de camper. De badkamer is zeer slim uitgevonden, want een gedeelte is dicht als je wil gaan slapen, want dat is de ruimte van het matras aan de achterzijde. Als je dan wil gaan douchen, kan je deze wand helemaal omhoog brengen. En zo heb je dus een volledige douche. En daarnaast bevindt zich nog voldoende opbergvakjes bij de wasbak. En een ruime spiegel. En wil je nou naar het toilet en het wasbakje zit in de weg, dan is dat eenvoudig op te lossen door deze knop omhoog te trekken en dan beweeg je het wasbakje naar links. En zo kun je ruim op het toilet zitten. En achter de spiegel bevinden zich nog meer opbergvakjes. En boven in de douchecel bevindt zich nog een klein dakraam. De opzet van de badkamer in de 500 LT is wel een beetje anders. Hier bevindt zich namelijk een schuifdeur in. De natte cel is behoorlijk ruim. Heeft veel ruimte erin. Met een grote mooie ledlamp en een dakraampje. En als je nou wil gaan douchen, kan je deze ruimte ook scheiden. En dat is heel eenvoudig door deze hendel over te halen. Klap je. De wand helemaal naar buiten. En dan heb je een afgesloten doucheruimte. Die zeer ruim is. En dan tot slot het bedieningspaneeltje. Over dit bedieningspaneeltje wordt de waterpomp bediend, de buitenverlichting bediend. En hier kunnen we ook nog de accu's checken van het woongedeelte en van het rijgedeelte. En tevens kunnen we hier ook de verswatertank en de grijswatertank controleren op de hoeveelheid. En dan rechts in de MQ500, daar bevindt zich het controlepaneeltje van de Truma verwarming. En bij de LT500, daar bevinden zich de beide controlepaneeltjes boven de achterdeur in de camper. Beide indelingen hebben zo hun voor- en hun nadelen natuurlijk. En dat is natuurlijk voor iedereen zelf om te beslissen wat voor hem of haar het beste past. Vindt u dit soort video's nu interessant en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan SVP niet te abonneren en bedankt voor het kijken naar deze video. Hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.